Wat is het verschil tussen ne, een en e? Ah, dat is heel gemakkelijk. Het mannelijk, dat is ne. Ne man, ne notto, ne Scooby-Doo. Het vrouwelijk, dat is een. Een vra. Wat hebben we nog als vrouwelijke woorden, zegt deze vrouwelijke woord? Tafel. Een tafel, een tofel. Dus vrouwelijk is een, mannelijk is ne. Een kind is een kind. Omdat het onzijdig is. Omdat het kind onzijdig is. Maar behalve bij onzijdige woorden, als het met een open klank begint, gelijk een oes, het huis. Ah, ja. Dat is om de verbinding te maken, maar dus de stelregel is ne. Mannelijk, een. Vrouwelijk, een. Onzijdig. Wat is het verschil tussen den deze en de deze? Ah, wel. Den, dat is mannelijk. Den deze en de deze, dat is vrouwelijk. En hoe komt dat? Ah, wel, dat is hetzelfde systeem, maar daar staat een D voor. Den deze. Een kind, zouden zeggen, dat kind. Een kind is nog geen volwaardige persoon die met deze of deze kan benoemd worden. Deze kind, dat gaat moeilijk. Gezegd dat kind. Is het die meisje of dat meisje? Dat meisje natuurlijk. Waarom zijn alle West-Vlamingen dan fout? Die denken dat meisje met een G begint. Daarvan komt die misvatting. En het zijn West-Vlamingen. West-Vloeten eten stutten. Waar gewone mensen een boterham eten. Mannelijk, een boterham. Een valies. Maar in het Nederlands is valies onzijdig. Het valies. Nee. Ja, kijk in het woordenboek. Het is het valies, onzijdig. En daar klopt mijn regel niet, want voor ons taalgevoel is dat een valies is vrouwelijk voor ons taalgevoel. Zou jij ook zeggen het is een vrouwelijk woord? Nee, onzijdig, dat is de uitzondering die de regel bevestigt. De regel van ne, een en e. Dank u wel voor de les. De volgende keer leren we u solderen. Wat dan vechten ze om die schoenen te kopen?